Welkom bij deze nieuwe vlog. Zo. Ja, ik heb eerst een werkdag erop zitten. Voor de doek aan, want het kan. Lekker gewerkt, lekker dierenzorg uitgemest. En ja, iets kan man. Nou, alles is oké. Eerste werkdag erop gehad, werkdag gehad. Was je moe, was je lui, was wel mee. Een goed slaap vannacht. Schoen wakker, vroeg opgestaan. En voor de rest al ja, best een dag gehad. Lekker chill. Pardon. Ik heb gewoon rest zou ik maar aan moeten houden. Nog 209 zelfs al. Echt toch? Ja, voor de rest alles oké. Okay. Ik voel mijn best. Goed slapen. Lekker gewerkt. Rest een dag had ik gechilled. Geit en bok achterna gezeten. Pauw achterna gezeten. Bok en geiten gevangen bij elkaar gedaan. En gewoon dingen gedaan. Wat is het ernstige bericht? Ja, gewoon lekker mensen daar gezegd, meer dan een stuk of. En moeder heeft langs geweest bijgepraat, wat stonken. Ben ik op tijd gegaan. Lekker gewassen, vier elkaar. Toen hebben we van Vincent ingenomen. Net chicken tonight gegeten, was lekker. Ja, voor de rest moet ik nog meer zeggen. Hij zegt alles oké, ik voel me voor de rest prima. Ik heb lekker geslapen, ik heb lekker gewerkt. Neem eens mee. Een mop. Woensdag, je hebt mij heel getuige gesproken en dan hoor ik dat je met de andere vrouw bezig bent. Hoe kun je? Dan schat je ze wel dat ik alleen maar voor de gek houd. Beetje erg. Moet ik niet proberen om vriendin. Nou, even de lamp aan, laat ik jullie wat zien. Dit is de lijst, wat ik allemaal wat ik wil. Ik zal het even laten zien. En dit is de andere lijst wat ik wil. Ja, voor de rest. Zal ik ook vertellen wou. Voel me dat zo prima, we zijn bijna fit. Wel moe. Ik ga lekker in bad. Nou, als ik in bad ga, dan motivatievideo en beatboxen. Voor mijn drukje is er niks meer van gekomen. Sorry daarvoor, dat is wel erg druk.
Ja, ik heb nog dus gisteren een gesprek gehad. En ik weet vandaag in zijn weekdag na 5 dagen vrij geweest te zijn. Toen kwam ik weer lekker tegenaan. Mag ik ook er tegenaan, maar een volle bak met op het werk. Had goed mijn werk, op goede schikken, 5 vast ritme, lekker de ganzen gevoerd. De kippen en de eenden en zo en zijn gelaten was best. Ik heb een lekker werkdag gehad. Ik wil gewoon zeggen dat ik heel blij met mijn leven ben, dat ik een vriendin heb. Mijn familie heb, vrienden en alles, daar ben ik heel gelukkig mee. En ik wil gewoon zeggen dat ik trots ben op mezelf, hoe ik het allemaal doe. Trots ben op mijn familie, op mijn vriendin. En ik zit in een korte broek, sportschoenen, petje op, sweater aan, gewoon het kan. Shirt doe ik lange shirt, lange mouwen. Omdat ik gewoon lekker fris ben. Ik heb lekker gewassen. Straks lekker een bad, 7:30 tot 8 uur. Ook al lekker lekker. Muziekje erbij, gewoon lekker chillen. Zo met een bak koffie zetten. En poets hier. Ook geworden. Met Jos. Ja, ik heb even wat op de grond, wat grond overzetten, wat grond heb ik even in de prullenbak gegooid. Thuis ook een Xbox of zo, als ik mijn vlog ga en vriendin praten. Zo vanavond bellen heb ze net, dus misschien weet ik vanmiddag, dus bel ik hem zo meteen. Ik ben heel moe. Moe in mijn hoofd, moe van binnen. Hoe schoof ik ben van binnen. Hoe druk ik ben met alles. En ik weet het allemaal even niet. Ik ga gewoon door met leven, ik zet gewoon door. Ik ga mezelf niks aan, ik vind het ook beloofd. Weet je, ik zeg iedere keer dat ik afgekeken van de BF sta, maar dat is niet zo. Ik weet het wel. Ik moet het gewoon niet meer doen. Gewoon echt niet meer doen. Gewoon klaar. Mijn lieve kijkt ook mijn vlogs. Mijn familie kijkt mijn vlogs. En ik weet dat ze trots op me zijn. En ik ga rust worden in mijn hoofd. Gisteren goed gesprek gehad. Was heel fijn. Ik heb bijgepraat en zo. Zo, alles is goed gezet, gewoon het kan. Zes 13, toppie. En ik ga ze even poetsen. Check bij me. Of op tablet of e-mailen naar BB'en. Wat bij wat updaten. Gewoon voor de rest ga ik even schamen. Ja. Ik moet wel altijd aangeven dat ik weer wat meer rust wil. Ik vind het constant de app en te berichten. Ik ook haar, maar dat niet zoveel als zij. Want dat is af en toe wel eens lastig om dat nee te doen. Ik kan nu even rust. Ze dus moet ze lang steren. Het gaat goed. En nog steeds relatie, nog steeds verkering. Zondag ga ik naar haar toe. Zaterdag mag ze niet hier komen. Als er geen begeleiding is. En zaterdag moet ik gewoon een keer alleen hier in Wageningen ook een keer lekker. Zondag ga ik naar hier toe. Prima. Ik voel mezelf ook knap, op de baardje, met nieuwe kapsel dat ik heb, nieuwe streepje en alles. Ja, dat zal je ook al vertellen allemaal. Het is een beetje een lange vlog geworden, maar ik wil gewoon het even van me kwijt. Tandenborstel. Moet er gewoon een keer even zijn. Ik heb opgeschreven, het gesprek.
gisteren goed gesprek gehad. Ik heb van ik met Pabé gesproken, Pabé. Dat is wel stof. Wil eens gewoon rustig aan doen. En vergeet te abonneren op het kanaal, duim of je het leuk vindt, top. Ik zeg het iedere keer, maar ik zie geen niet meer abonnees. Dat vind ik jammer, want ik doe er heel erg mijn best voor. Dat zou goed zijn, hè. Volle baard heb ik. Dat is lekker. Staan. Even de Xbox. Even gamen. En vanavond lekker tekenen. Een dagboek schrijven. En daten. Vanavond zie je gewoon video's.